Een belangrijk moment voor Suriname. De opening van het eerste kinderdialysecentrum, welke is ondergebracht in het Sint-Vincentius ziekenhuis. Vandaag de speech van de minister van Onderwijs. En er zijn een aantal belangrijke sprekers geweest, waaronder dus ook de minister van Volksgezondheid, Amar Ramadien. U hoort minister Ramadien die ingaat op het een en ander. Behalve de aanwezigheid van het centrum mogen we trots zijn dat wij ook een kinderarts, nefroloog in Suriname hebben. En dat is heel belangrijk dat die aanwezige kennis er ook is, kader ook aanwezig is om een dergelijk centrum te kunnen managen. En naast u ook, Dr. Keenswijk, uw staf rondom dit gebeuren. Ik neem aan en ik weet ook, u hebt het net gezegd, dat nefrologieverpleegkundigen, dialyseverpleegkundigen uiteraard verschillen. En ook daar een subspecialisatie voor kinderen. Dus dat het heel belangrijk is. Dus ik ben heel blij, ik voel me heel trots. De directeur zei het net, het is historisch. En inderdaad, het is historisch om zo'n dergelijke centrum te hebben. Waarom? Onze kinderen hebben altijd, zoals we dat altijd horen van mensen, de kinderen zijn de toekomst, de jeugd is de toekomst. Maar we zien dat misschien niet altijd terug in de praktijk. Ook bij mijn aantreden zijn er een aantal issues aan me gepresenteerd, ook door de kinderartsen, bij onze kinderafdelingen in het ziekenhuis. Zo bijvoorbeeld de NICU, de neonatale intensive care unit, de PICU ook. Daar kom ik straks op terug. Maar de overheid heeft een belangrijke rol. En ik kan hier verkondigen, Managing Director, I can announce that this initiative will be fully supported in the continuity of the center. Because every child who needs treatment will be assured that they will receive the treatment. And to receive the treatment, you need to have continuity in the program, in the dialysis. And that means that our insurance companies, SFF, the largest one, but also the private insurance companies, will be instructed, there will be discussed with them how to cover those treatments. Vanaf het begin mag ik u wel meedelen dat bij overname, en uiteraard zijn er financiële ontwikkelingen geweest, economische ontwikkelingen, heeft de overheid met betrekking tot nierdialysebehandelingen een aanpassing van de kostprijs voor behandelingen. We hebben gestoeld alsof 550 SRD denk ik per behandeling en al lang niet meer voldeed in juli 2020. Gefaseerd aangepast nu naar 1550 SRD. Dat betekent dat de aanpassing van 181% is geweest in de dialyse kostprijs. Met dit tarief kunnen de centra zich redelijk goed staande houden. Er is nog meer gevraagd, er is nog een aanpassing gevraagd. Maar vanwege de stabiele economie op dit moment in de koers willen wij nog even aankijken. Maar belangrijk is dat ik denk dat conform, en daar zal ik de nefroloog uitnodigen. We hebben een werkgroep geïnstalleerd in oktober 2020. De werkgroep heet Regulatie Dialysezorg. En in deze werkgroep zal ook dokter Keenswijk vanaf heden, zal even contact maken, moeten participeren, omdat nu ook kinderdialyse plaatsvindt. En het heel belangrijk is om voor ons de breakdown te gaan maken hoe deze zorg gefinancierd moet worden om het te continueren. Dus bij deze dokter Keenswijk kan ik u direct aankondigen dat u al gauw van onze directeur van de gezondheid een uitnodiging krijgt om ook te participeren in deze werkgroep, zodat we samen met de verzekeraar een goede kostprijs kunnen vaststellen, zodat uw baby, maar ook onze toekomst, ons centrum, draaiende zal blijven. Dus bij deze toezegging. Wat doen we nog meer? En dokter Keenswijk heeft het net benadrukt dat bij kinderen veelal zal het congenitaal zijn, dus aangeboren. Ik weet niet hoe sterk omgevingsfactoren
een rol spelen bij dialyse, bij kinderen. Maar wij kijken ook naar het breder plaatje van preventie. En kinderen al, ik weet het, toen ik met mijn jongen voor controle ging, werd ik ook door de kinderarts erop gewezen. Het was een beetje zwaar, maar er werd direct op gewezen. Pas op, obesitas bij kinderen kan hoge bloeddruk ontwikkelen en kinderen kunnen snel in dialyse, in een vergevorderd stadium komen. Dus ook daar is die rol belangrijk. En de ministry is promoting a prevention policy. And the prevention policy is in a broad way of vision of how to prevent non-communicable diseases. And I think also for children it's very important to have the insights of the pediatrist to advise the government also how to implement prevention measures also for children. Een van de maatregelen is dat we op de lagere school al korte termijn zullen beginnen met het incorporeren van public health onderwijs in plaats van natuuronderwijs bijvoorbeeld. Het is leuk dat we weten hoeveel planten en wat voor planten er zijn, maar het is nog belangrijker dat kinderen al leren vanaf de lagere school hoe bewuste keuzes te maken in voeding, in leefstijl, omdat dit op lange termijn wel voordelen met zich gaat meebrengen. Andere zaken die we hebben als op het beleid van de preventie, een suikertax, sugar tax. Dat is heel belangrijk, omdat kinderen al heel vroeg heel veel snoepen. Een andere zaak, de verhoging van accijnzen op alcohol, tabak. Op jonge leeftijd beginnen kinderen ook. En nogmaals, er zijn een aantal zaken die wij gaan mee laten doen binnen het beleid bij volksgezondheid. U zei het al, als kinderen behandeld worden, overleven ze ook en blijven ze ook leven. Dat is de grootste winst die we moeten zien bij de opening van dit centrum. Maar ook opleidingen. En ik weet dat de volgende struggle die u zal ervaren is hoe krijg ik gekwalificeerd dialyseverpleegkundigen, kinderdialyseverpleegkundigen. En in mijn bezoek aan onder andere Nederland recentelijk zijn daar wat afspraken over gemaakt. Met name dat er opleidingsplekken op korte termijn beschikbaar zullen zijn voor onze algemeen verpleegkundigen in een samenwerking tussen COVAP en Nijmegen, waar wij op korte termijn, en daar proberen we haast achter te zetten, ook verpleegkundigen heen kunnen sturen. Dat zal even tijd kosten, maar we moeten die periode proberen te overbruggen. Dus wij kijken ook daar naar uw inzichten. So this is the beginning, and at this moment I would like to invite Dr. Kinswijk and his team, Mr. Hindori, to the Ministry of Health to discuss more structural investments which we need to implement in continuity of the dialysis center. En dan wil ik eindigen, natuurlijk, kinderen zijn voor ons belangrijk. Ik zie een kinderarts hier. En ik mag u meedelen dat wij ook hebben gezien dat kinderen mogelijk de afgelopen jaren het leven hebben gelaten. Simpelweg doordat structurele investeringen in equipment en andere delen van onze intensive care units voor kinderen niet of heel weinig zijn gedaan. En de regering heeft 2 weken terug, na een oriëntatiebezoek van me in het ziekenhuis, in het academisch ziekenhuis, een raadsvoorstel van me goedgekeurd, waarbij wij 460.000 Amerikaanse dollars vrij hebben gemaakt voor vervanging van alle randvoorwaarden, van alle equipment, noodzakelijke equipment in de NICU en PICU. En de komende week, ik heb gisteren nog een bericht gehad van de voorzitter van de kinderartsen, de vakvereniging. De komende week krijgen wij de facturen waardoor wij zo snel als mogelijk het apparatuur in onze NICU-PICU kunnen gaan vervangen. En dat wij daarmee alvast de aanzet geven ook voor het behoud van deze belangrijke zorg. Maar ook daarmee willen tonen als regering dat elk deel, hoe duur het ook mag zijn, Dr. Keeswijk, wij daarnaar gaan kijken en daarvoor ook oplossingen zullen aandragen. Uiteraard, I'm very glad, I'm very happy, Managing Director at the Republic Bank has donated and has supported this initiative and this project. As I'm being told by the Master of Ceremonies that this has been your largest project until now.
And investment in health, just what I would like to emphasize, is that investment in health is not a loss, never a loss. Because the COVID-19 has taught us and has shown us that governments need to invest more in health systems, because a pandemic can destroy everything what has been built up for years.